Zo. Moet wel wat aanpassen met mijn domme kop. Oeps. Gewoonlijk. Ben ik wat vergeten. Die. En dan. Ja, welke stad ga je spelen? Ik ga even Veldhoven, man. Even wat actie zetten daar. Ik heb ook net mijn PC opgestart, dus ik moet even dingen wegklikken wat ik allemaal bullshit wat ik dus niet nodig heb. Zoals, heel leuk dat mijn GeForce Experience open staat, maar die heb ik dus ook niet nodig. Nou, nou, nou. Oh, wat heb ik een jeuk aan mijn vinger. Waar is eigenlijk die heb ik weggedaan voor mezelf. Oh ja, natuurlijk moeten we ook nog even de chat in beeld krijgen. Dat is natuurlijk ook wel handig. Ben niet zo heel slim nu. Meestal doe ik dat direct, maar ik was zo bezig. En dus nu komt hij zo. Kijk. Let's go. Hoe zit hij het nu weer, de chat? De chat. Hij doet dat weer al. Veld over, daar gaan we in. Nou, als Pinkcord nou even lief wil zijn en even wil zeggen dat ik live ben, dat zou ook leuk zijn. Is Pinkcord online? Ups. Bot is online. Nou, dan kleuren we het zelf wel eventjes. Everyone. Doe even zo. En dan gaan we zo tussen. Oh, die hoeven we niet te doen. https://youtube.com/c/nandogamingjt/live. Zo. Nu sturen. Pinkwart die heeft zeg maar geen zin erin vandaag. Dus die is sowieso niet bezig. Hebben we weer problemen? Nee, toch? Hebben we nog geen problemen? Discord-problemen of zo? Waarom lijkt het alsof ik problemen heb? Tegenwoordig gebruikt elke stad een RP-remake. Ja, heel veel gebruiken inderdaad een Future-remake. Dat klopt. Daar heb jij helemaal gelijk in. Ja, dat ga ik niet ontkennen. Waar is mijn content creator kanaal? Oh, hier. Oh, ik mag natuurlijk geen everyone zeggen. Erg jammer. Het is maar net een beetje hoe je het, in de zin van jammer vindt. Weet je, kijk. Er zijn gewoon wel servers die gebruiken de Future Remake wel gewoon goed. En ja, er zijn gewoon ook steden die hebben dat dus niet. Ik pak deze eventjes heel snel. Oh. Waarom is mijn raam kapot? Heb no clue. Wat hadden we trouwens op zak? Rij verkeerd, by the way, hoor. Oh, ik heb hier nog een pistool in zitten. Ah, dat is nog steeds dreigingsniveau 4. Dat is echt kut. Ik ga eigenlijk mijn pistool even wegleggen in mijn appa. Want hij is wel wat waard, zeg maar. Mijn appartement ligt hier. Dus ik heb nog wel even wat te gaan. Let's go. Oeh. Wat we eerst eventjes gaan doen is eventjes een snappy maken dat we live zijn op YouTube. Zo. En live op JT. Verhalen sowieso openbaar en voor iedereen. Let's go.
Als tu, die staat erop. Ze hebben niet eens OX op NL staan. Wie? Wie niet Future? Echt jammer dat ik dat mijn raam hier uitlicht. Even kijken hoor. Kan iemand ID91 helpen? /SC. /SC. Elk persoon kan dit zien. Dan wacht, slash staf. Kijk dat staf H. Hè? Slash H. Test. Hoe werkt dit? Slash staf. Slash ST. Staf. Staf chat. Hoi. Waarom kan ik dat het Zertos gedeelte zien? Oh, die announced dat natuurlijk hier aan, ja. Pak even kaartje van, ze hebben 5 SMG's, 2 pistolen en 1 shotgun nodig om 2... Wacht. Pak even Kali kartel aan. Ze hebben 5 SMG's, 2 pistolen en 1 shotgun nodig om 2 agenten te pakken. Ze zijn... Oh. Ja, nou ja, goed, weet je. Hoeveel agenten zijn er in dienst? Ik hoop wel wat, eigenlijk. Hé, deze auto is aangepast. Let's go. Bijna 300 km per uur, dat scheelt. Let's fucking go, boys. Oh, Veldhoven. Ja, nou weet je, ik bepaal dat niet. Ik heb niks te maken met Veldhoven in de zin van... hoe zij hun shit doen, zeg maar. Waar heb je hier langs? Ja, sorry. Spijt me. Een chill out, hè. 180 miles per hour. Oeh, let's go. Even remmen, even remmen. Hoppa. Oh, ik schiet zelfs mijn ding voorbij, joh. Oh ja, dit is een of andere Battle Royale. Maak de pay for event als je een wapen aan. Ja, ik weet dus niet wat dit inhoudt allemaal. Maar wat ik wel even weet wat dit gaat inhouden, is dat ik mijn pistool zelf even ga wegleggen. Even snel mijn pistool wegleggen hier. Oh, ik heb dat nog steeds verkeerd samen. Niet. Ja. Ja. Nee, maar het is natuurlijk wel... Waar is mijn mesje heen? Ik had toch gisteren mijn mesje, toch? Nou, hij ligt nu in mijn appa. Misschien een andere. Nee. Ik heb geen andere. Ja, 1. Maar daar zit hij niet in. Oké. Wat we nu eens moeten doen is weer naar settings, key bindings en dan 5M. En dan dat U-gedeelte moeten we aanpassen. Dat mag naar, weet ik veel, plus of zo. I could care less. Ja, perfect. Ik dacht dat ik hem had opgeslagen in mijn appa, mijn mesje, maar waarschijnlijk niet. Ik ga mijn auto even wegzetten. Dan kan ik even meedoen met het event. En ik weet, mijn god, niet wat voor event het gaat zijn. Ik let daar niet zoveel. Waar kan ik hier mijn auto wegzetten, mensen? Waar kan dat? Hier, denk ik. Yes. Slash report mag ik de P naar event. Vraag trekken. Ik heb gewoon een vraagje. Ik moet trouwens mijn armen nog aanpassen. Helemaal kut. Helemaal vergeten te doen. Ik vind het raar, want... Nee, man. Heel riedig. Je moet je eigen wapen bij hebben, of wat? Ja, man. Moet je je eigen wapen bij? Nee, broer, ik ben onzichtbaar, broer. Wat stip je mij, jongen? Nu mag je me ook even opnieuw een skimmer nu geven, broer. Wat zie ik allemaal? Nou, hier heb je weer een. Nee man, hoeft niet. Ik krijg een wapen van hem. Nou, we gaan dus een schiet-event doen ofzo. I don't know. Dit wordt wel leuk. Ik heb natuurlijk een hele brieke aim. Dat snapt iedereen natuurlijk ook alweer. Dat ik natuurlijk een hele whack mode aim heb. Dus ja.
Oh, maar je moet een team hebben. Oh ja, dit is kut. Ik heb natuurlijk geen team. Maar er zal natuurlijk ook niet zo heel veel roleplay zijn, of wel? Ja, dat is een goeie. Ik heb geen team, dus ik kan hier eigenlijk ook niet aan meedoen. Yes, leuk. Oké, okay. Ja, pech gehad. We kunnen dus niet meedoen aan dit event, want ik heb geen team. Wat wordt een 1 tegen 2 en dat ga je natuurlijk niet winnen. Nou, ik moet terug naar de stad. Stuk. Oké, okay. Ik moet terug naar de stad. Nou, report. Mag ik terug naar de stad? Want ik heb geen team, helaas. Hoppa, nou, ik zal wel zeggen dat ik terug naar de stad kan. Ja, want hier zitten heeft toch geen zin. Want waarom zou je hier zitten als jij toch geen team hebt? Oh. Yo, Nando, ben je er weer? Ik heb al, ja. Ik heb al met Timo. Nando, ben je live? Ja. Lekker pik, blijf zo lang doorgaan, man. Ja, toch? Maar ik moet terug naar de stad, want ik heb geen team. Ik moet sowieso terug naar de stad. Ik heb ook nog geen team, man. Dat is zo... Hey, Nando. Ja. Solo. Kom. Dan is het 2 tegen 1. Oh, ik heb geen team, man. Nando, hey, Nando, hoor. Ja, ons, maar... Nando, beetje Nando, verder, kom, toch? Kom. Kaskas, ga met mijn broertje pik. Ik kan hem nu niet meer in de steek laten. Maar ik heb nooit tegen hem gezegd. Jij zegt, ga met mijn broertje. Ja, nee, wel. Hij is helemaal dan. Oké, hij doet het ons mee, ja? Ja, doe maar. Ja, teams van 3? Nee, trouwens, wacht. Dat is wel leuk, man. We eens kijken hoeveel we zijn, pik. Anders doen we gewoon gang tegen gang. Ja, dat is ook leuk. Ja, en dan voor de Nando. Luister. Ja. Onze gang tegen de rest van de spelers hier. Ja, nog beter, man. Oh, je praat goed letterlijk, bro. Wat denk je allemaal, Oli? Zo veel hebben we nu niet, man. Sukkeltje, jongen, hamlap. Wie wordt kanker geslaagd? Oh, Oli, je bent geen Superman, hè. Vergeet dat niet. Oli, je bent... Om even snel te reloggen? Ja, toch. Gewoon doen. Ja? Dat kan hem doen. Voelde die headshot laatst, man. Hé, hey, waar is Olly? Nou, laat het, pik. Laat het. Nee, man. Je bent geen Superman, hè. Vergeet dat niet. Laat mij los, man. Ja, maar je bent geen Superman. Hé. Oké, iedereen. Even stil blijven staan. Niet slaan. Kom even. Hé, hey, Nando. Kom eens. Ja. Gaan we gang tegen gang doen? Heb je al iemand, of niet? Nee, ik heb geen team. Daarom moet ik eigenlijk terug naar de stad. Kom maar. Kakakas. Nando, join is de wachtkamer. Ja. Even wachtkamer joinen. Au. Staffa beurs. Yo. Oké. Kom maar even allemaal hier, even stil zijn. Oh, daar naartoe. Ja, even stil zijn. Doe je zo. Ik ga het even sluiten leggen. Is iedereen hier? Ja. Oké. Het gaat als volgt. Hey, Daantje, join de wachtkamer. Even stil, boys. We gaan, ik geef jullie nu... nee, wacht, ik ga het wat anders doen. Oké. Het event bestaat dus uit 2v2. Jullie gaan zo meteen een team maken met z'n tweeën. Als je eentje bent, kom even naar mij toe. Als volgt, er wordt zo meteen allemaal... Voor elk team wordt een rumpo ingespand. Het gaat het eiland op. Je mag pas schieten als er een mededeling komt. Dan is het event ook gestart. Ja. Als je dood bent, even voor de staf, niet zelf reviven, clear inventory, dat doen wij. Dus dat even niet doen. Zet ons niet mijn inventory clear, ja? Zometeen, we gaan nu niet direct gaan we inspannen beginnen. Ik laat je heb jij zometeen nog een nieuw voor mij? Want ik ben nog geslagen. Zijn die nog niet echt hetzelfde? Ja. Elke groep moet dezelfde outfits hebben. Als je in je eentje bent, mag je mij even volgen. Zometeen, als je outfit hebt gemaakt, ga dan in de hangar staan, hier. Deze rechts van mij. Ga dan in de hangar staan als je hem gemaakt hebt. Mm-hmm. Degene die alleen zijn, mogen mij nu even volgen. Moeten we zelf een outfitje doen? Kom. Dat is niet geluisterd. Hier. Ik ben die politie. Maar wat voor outfit moeten we maken dan? Ik weet niet. Ik moet sowieso even een skin menu hebben voor mijn holster. Dat moet ik sowieso even hebben. Ik geef wel snel een skin menu. Kan je me trouwens ook even healen? Dus het, hè? Even kijken. Waar staat de holster zonder? Onder scars en chains? Ja. Uit. Nou, dat is de goede.
En even direct mijn armen aanpassen. Mag ik een skimmer nu, man? Wat is de bron? Kan ik ook spinnen? Mag ik skimmen nu? Props. Helmet op. Wie was skimmer nu? Wie was skimmer nu? Ja, ik. Gaan wij bulletproof helmen dragen? Gewoon dat nu? Kan dat? Ja, tuurlijk. Dat zijn niet deze helmen. Hey, Kaskas. Ja. Hey, als je dood bent, help even mee, ja? Ja, is goed. Nando, maak jij maar een outfitje. Mij maakt niet uit. Ja, ik heb deze. Wat doe jij dan, jongen? Maar moet ieder team eenzelfde outfitje hebben of zo? Ja. Ja, dan weet je wie bij wie hoort. Ja, nou, pak jij deze maar dan. Dat is wel prima. Goed, wacht. Wat is ding? Kut. Ik ben al uit het ding gegaan. Shit, sorry. Geef hem eens nog een keer skimmen nu. Oh, kan Nando eerst even blijven. Ik heb hem al geheeld. Ik zeg het wel even in meta-call, ja? Zeg het wel even in meta-call, wat hoor ik? Ah. Wie zei dat? Oh nee, wacht, broek. Ook een stuk. Broek, ik zeg het wel even in meta-call. Dat is wel... Dan heb je vaker een meta-game als je dat zegt. Oh, dat ik geef jezelf al ding. Ja. Yes, oké. Okay. Ja, daar gaan we. Close. Ik heb geen masker of zo. Hens 1. What the fuck, man? Zertos met de 3 euro donatie en die zegt Veldhoven on top. Want Zertos 100% man, Veldhoven on top. Wordt wel echt een leuk event. Let's go, man. Zertos back. Oké. Hens 1. Kijk. Lex 4. Kaskas, jij moet nu ook wel wat gooien dan, hè? Helemaal terug. Ja, nee, Hens 1. Ik ga gewoon bovenaf, ja. Hens 1, Lex 4. En dan is het Shoes 1. Wacht. Oké, Lex, nu Shoes. Ja, is 1. Yes, Scars and Chain is 1. En Shirt is 15. De Scars Chain 1, shirt is 15. En dan is het Jacket 10. En dan voor de props, dat zijn de helmen dus. Dat is 9. Voor de hats en helmet. Kijk. En dat is 5 voor de glasses. Dan moet je op. Kijk. Ja, dat is goed. Ja, ik weet niet wat telt of zo. Ja. Oh. Ja, dat is wel een mooi outfitje. Jazeker, zeker een mooi outfitje. Let's go, man. Hey, met welk wapen gaan we überhaupt spelen? Ik weet het niet. Pistooltje, iedereen een pistooltje. Oh, jammer. Is het regen? Is er regen? Ja. Doe even ook dat het licht is, want ik zie bijna niks. Goed. Variant 18. Hey, maar zo niet met loadout kleren, ja? Ja, komt goed, jongen. Let's go. Hey, maar jij moet ook even doneren, hè? Even kijken, Kaskas. Ja, vorige keer ging je hem ook wel aansmeren. Ja, je moet nu ook even doen. Ik heb één goede. Ammo. Hey, ik hoor iemand. Nee. Ik kom radio, ik heb een glitch. Ik hoor iemand zeggen. Ik kom radio, ik heb een glitch. We gaan de bar doen, ja? Wat hoor ik? Pak aan Nando, met wie ben je? Oh, yo. Ja, met Kaskas. Waarom zei je net, kom radio, ik heb een glitch? Waarom zeg jij dat? Dat zei ik niet. Oh, ik heb zoiets. Radio, ik heb een glitch van zo. Barry Batman. Ja. Zeker. Ja. Als je wapen trekt en radio kapt, dan heb je gewoon iets sneller je wapen. Wat is het probleem eraan? Het is in elke stad zo, dat kan je niet eens fixen. Kijk, als developer weet ik dat gewoon. Je moet in een garage hetzelfde outfitje hebben, hè? Oh. Ja, nou, ga ik. Je hebt niet Je hebt me fucking opgelicht. Je hebt hele gang achter mij aan laten gaan. Even kijken. Hij gaat even een outfitje kiezen. Oeps. Een outje, boys. Mooi outje. Bro, wij hebben gewoon het beste combat outje in deze hele. Is het een ander? Ja, man. Hele. Politie in je stad doen. Ah. Yo. Jarno, kijk hey, Nando.
Ja. Weet je dat ik jou al van eerder ken? Zo, dat weet ik niet. Ik weet dat jij speelde Oosterhuis, toch? Nando, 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 even stil, man! Nando, ga je ook bossen. Wat? Kleine spelers. Wist je dat we een keer Oosterhuizen speelden? I could care less. Ja, sorry, nee, voor jou, Oosterhuizen, ja, vertel. Oosterhuizen, toch? En toen had ik heel toevallig had ik een engine aan. Oh. Een engine aan, en toen had ik geld aan jou gegeven. Godzongen, jongen. Ik ga straks helemaal mijn oude Discord account, ja? Hey, Zettels. Hey. Oh, Barry Badmut! Iwana. Jullie zijn echt kleine spelers, jullie hebben echt maar wacht maar jongen, belastingdienst en olie ga je neuken, bro. Ja toch? Wie vindt een shoe dat geneukt, een bank, ja toch? Kneus. Wat zeg je allemaal? Ik heb jouw gang hier. Doe stil, muzie. Niet zo kloten. Ik ga echt stukken zo. Hey. I mean... Hey, Niet kloten. Ze waren met z'n vieren en ik was in mijn eentje, besef dat. Hij moet hier. Dan, help je mij mee. Ik heb één grote AK en één AK. Ik ben klaar. Dus niet komen. Is geen remake. Nee, hou maar. Ga maar met hem dan. Hey, je moet wel eerst even de prijzen bekendmaken. Ja, broer, hey, kaskas. Ik doe deze hele event in mijn eentje, houden. Hou je mij alsjeblieft. Nou, broer. Bro, jij mag helemaal niet praten. Olie, hoeveel AK's heb je? Wat heb ik? Bro, je zegt lelijk tegen mij, ja, doe maar mee. Doe maar mee, bro. Bro, what the fuck doe jij? Bro, moet ik stoppen nu? En ik heb 2 shotjes. 1 fully AK-12 en 1 fully AK-74. Ik kan ook nog gewoon een privé-wapen die aanvragen. Ja, tuurlijk, moet je doen. Aantal kopen. Ja, man, je moet... Bro, weet je wat? Als ik dood ga, ik kom gelijk helpen. Oké. Kom, volg. Is het team DSE, maar zij hebben van die bulletproof helmen, dat is niet fair. Fruition jongen, altijd vastspelen. Altijd vastspelen jongen. Ja. Kaskas, als ik vals zou spelen, zou ik nu body armor aandoen. Maar bulletproof helmen is ook vals. We beginnen met 2 grote combat spelers. Ja, tuurlijk. Mag deel niet meer. Deze boys, al deze boys. Ja, bij jou moet de broek uit. Ja, oké. Dat is ook nog, dat is ook toch een body armor. Ja, zie je, er zat gewoon een laagje armor om. Ja, maar wel zuigen nou. Nee, niks. Er staat gewoon armor om. Straks stoven jij nog een gekke HKV-16 uit je kont, of niet? Timo, ga terug. Timo, kou het van hier. Ik ga stuk. Samenwerken. Als we samenwerken, mag je met Timo zuigen. Hé, wat step, man. Hey. Gaat het gewoon een beetje ver, hè? Hey. Winnen deden we sowieso al. Ik word cheater. Kom, we gaan onze body armor ophalen. Ja, we gaan onze body armor pakken. Ik word iemand daar cheat. Hey, vragen we of iedereen überhaupt wel lege inventory heeft. Voordat je straks wapens van hen weghaalt. Oh nee, ik heb geen lege inventory. Ik heb alleen 5k, wat porto, een telefoon, wat water, brood. Waar gaan we niet gewoon een eiland event doen, maar dan gewoon met allemaal RPG's? Hey, Zertels. Zertels, die Thijs heeft script. Ja, ID 280. Hey, Kaskas. Hey, Kaskas, leer ik. Ja, Timo, don nou net op, jongen. Begin weg te gaan. Stuk. Pijpertje. Ga buiten staan met z'n twee. Thijs, zo. Zettels. Wat? Die Thijs heeft ja, boeit me even niet. Er zijn gewoon pistols. Ja, Spandroek en voor ons meteen Zettels, die heeft dan is de 10 jaar. Hey, Zettels, ik help even met pistols geven, ja? Ik hoor dat iemand mogelijk cheaten, dus ik ben benieuwd. Niet, doe niet, jonge Kaskas, niet doen. Wacht, laat mij doen. Oh, oké. Okay. Man zegt dat hij alles in zijn eentje moet doen, dan gaat hij klaar. Hey, maar even voor jullie. Die helmen zijn niet bulletproof, toch? Ja. Volgens mij niet. Jaag ze kogel door die deze hierheen? Nee. Ja, probeer dat eens eventjes. Nee. Maar dat is eventjes dicht. Ja? Als die bulletproof is? Oh, vanaf de zijkant? Dan ga ik lachen. Nee. En die ander? En die ander? Want die heeft een andere helpie. Die heeft een andere helpie. Schatje,
bulletproof, man. Wat heb je nu te zeggen? 1 ton hier inleveren. Goed zo. Nou, ze niet. 2 ton inleveren nu. 2 ton inleveren. Ik heb geen deal gemaakt. Ik heb geen deal gemaakt. Ga. Snel. Jalla. Grappen maken, jongen. Ik eis nu 2 ton. Hé, maar wat als DSI nou verliest? Wij gaan jou gewoon pakken. Wij kunnen niet. Willen jullie weten hoeveel zwart geld ik nu bij me heb? Ja, Kaskas heeft... Dylan, ik had 10 miljoen zwart geld op mij. Ik heb die allemaal aan Kaskas gegeven. Zie je wel, Kaskas pijpt gewoon. Kijk, voor de is je net zo'n goede politieagent, hij had het allemaal ingenomen. Ja, ik heb een half miljoen zwart geld nog in de kluis zitten. Ik heb 13 barretta zeggen om 15 scorps, 2 AK's. Ja, ik heb ook fucking veel wapens. Maar is het nou nog steeds dat dreigingsniveau 4 of niet? Nee, is het naar 3 gegaan. Beter. Kunnen jullie tenminste niet meer in onze auto's snuffen? Mensen zaten te zeuren dat wij te goed waren. Nee, het was een beetje kut dat jullie in de auto's mochten kijken. Nee, wij waren gewoon te goed. Jullie waren gewoon zo dom om te schieten. En in dezelfde auto bleven. Waar kan ik een wapen nemen? Jullie hadden gewoon een skill issue. Nee, dat is niet waar. Want wij schoten en wij zijn toen gewisseld naar een andere auto gisteren. Dus wat is skill issue? niks skill issue, jullie pakten gewoon iedereen. Dat is ook skill issue. Oké, Nando. Weet je wat, vandaag komen we... Ik is nog binnenvallen ook. Ja. Jullie wel, met jullie tweetjes. Gewoon, wij pakken jou, hè. Kaskas, geef eens toestemming. Je krijgt 2 miljoen van mij. Hé, omkoping. Ja, die heb ik op clip. Kaskas, als jij toestemming geeft, mag ik mijn piemel zuigen. Ik ga stuk op die deze. Je zegt, doneer jij eens even op typisch ging 50 euro naar mij. Laten we dat eens even de deal maken. Duurt lang! Hey, doe maar rustig aan, jong Kaskas. Lekker. Hey, Kaskas, mijn zes. Begin naar buiten te lopen. Ik ga jullie echt doodschieten hier gewoon. Kaskas. Hey. Kaskas. Waarschuwing. Hey, Kaskas, ben je in de bank? Waarom zat je in de bank op je knieën? Als het dag is, dat je op je knieën. Als de dag. Team DG. Bro, krijgen we nog een wapen of moeten we dan met ons... Shit man, ik heb verkeerd geband. Wie heb je geband? Woyo, step met €4 donatie en zegt, schiet eens op, dit is saai. I know man, we moeten opschieten, maar we kunnen niet sneller. Maakt niet uit, kom, schiet op. We kunnen niet sneller man, step man. Step lof voor die €4 donatie man, let's go. Po. Let's go man, step. Back man, let's fucking go man. Deze man bent gewoon mijn neef, jongen, flikker dat het is. Hey, Goviola, mijn neem. Let's go man. Ik ga die punch weer weghalen dat je slash me kan doen. Oké, ik ga jullie geven. Dat kan niet eens, fuck. Dat kan alles. Let's go man, steps, lof. Als je sowieso ook lof naar Zertos voor die €3 donatie. Je weet het. Als je met 1 zet je op de ding. Hey, Lutos. Ga eens met Nando, ga eens met hem dit event doen, dan kan ik Zetos helpen, ja? Hey, Nando Gaming. Het is gewoon mensen schieten, en als je als laatste over bent... Een beetje emmer, maar Nando. Ga maar Nando, ga. Als het... Ja, leg het mij eerst even uit. Ja, je moet gewoon mensen doodschieten, en wie als laatste over is, heeft gewoon gewonnen. Hey, mag ik op? Want ik heb nog niks. Ik kan dunchap nog niks. Oh, het heeft mogen swapen. Zabatos. Let's go, thanks. Jij hoort bij Nando. Wat MD? Hey, Zetels. Lucas gaat met Nando, ja? Dan ga ik jou helpen. Hij heeft hoge raad nodig. Dat is een beetje. Let's go, man. Thanks step for the 4 euro. Hij gaat met Nando. Join zijn call. Join zijn call en support. Ja, what the fuck, man. Als we het horen krijgen we een nieuwe teammate. Ja bro, sorry, ik moet gaan helpen met de inventory kleren en zo. Yes. Ik kom zo misschien wel even overvallen als je met je doen of zo. Maar wat is even, wacht, is dat een mediakanaal? Een event bedoel ik, sorry. Bro, het is gewoon mensen schieten. En gewoon tegen elkaar, niet alleen met een ander. Ja. Ah, ja toch. Ja toch, oké. Okay. We gaan eens even... Ben je live of niet? Ja, tuurlijk. Want dan weet ik wat wel kan zeggen, wat ik niet kan zeggen. Ja, ik ben live. Maar als ze stemmen zijn, dan kom je ook wel achter. Yes. Hey. Sorry? Yo. Ik zit met Nando, ja? Ik zit met hem, hè? Ja. Heb je een wapen, Lucas? Jawel, hè? Ja.
Nou, hij moet nog even die outfit dan maken, of niet? Of kan hij gewoon... Ja, is goed, welkom. Hé, Emmy, laat hem eens met rust, maar hij heeft helemaal niks aan staan. Hij is gewoon stil, jij. Wacht, moet je even TP naar mij toe? Niffel, hou je backs, man. Hoe heet je, Nando Gaming? 99. Oh ja, ik ga Discord, wacht. Yes. Ach, ik heb je gevraagd, man. Yo, nou... Wacht, wat je outfit ook even snel. Ja, als je slash skin doet, mij, dan kan ik... Ja, wat is mijn ID? Ik ga even snel kijken. 111, echt een 3x1. Oei, ook type helemaal mis. Ja, oké, wat? Even kijken. Ja, je moet mij eerst skin geven, want ik weet niet... Oh ja, oei, yo. Sorry, man. ID is 99, dus... Yes. Oké, daar gaan we. Oh, close. Dan beginnen we met hands 1. Hands 1. Oh, dat is een hacker, by the way. En dan legs 4. 4, ja. En dan is het shoes 1. Shoes 1, ja. Scarf 1. Shoes 1, hoi. Wacht, wat is dit al? Scarf chain 1. En dan shirt 15. Ja. En dan is het jacket 10. Jacket 10. En dan is het helmet, hats en helmet 9. En is het glasses 5. 9. En dan glasses 5. Yes, bro. Ah, ja toch? Ja, daar gaan we. Gangster outfit. Dit is lekker. Wacht, laat maar kijken. Even snel een TX. Wat zijn de prijzen? Je kunt winnen. Man, ik heb oprecht geen idee. Ik ben 2 seconden online, dus ze belden mij via Snap. Kan ik online komen? Ja, dit, dat. Ik kom. Ik word meteen in de kast door kast neergezet. Ik word fit, wacht. Ja. Ja, stuk. Iedereen die heeft die fit hier, man. Zeg het iets tegen hem. Zeg het iets tegen hem, man. Wie? Die kerel met die lange haar, jongen. Hij loopt met die rasta daar zo. Hier, deze. Kijk. Kijk hem. Ik heb helemaal niet cheat. Ik heb helemaal niet cheat. Oh, kas. Op mijn moeder. Welke kan mij pakken? Ja, maar ik pak maar één. Ja, wacht, wat spannen, want span ik mezelf in, maar dat weet je zeker ook niet. Hè? Nee, dat weet ik niet, maat. Ik ben geen stand. Ik ben maar een content creatortje. Maar wat je? Ja, hier, kijk, hier is een uitvond. Hoi, Joks. Let's go. Ah, ja, toch? Ga jij rijden of ik? Wat jij wil, Jochie. Maak mij eigenlijk niet. Ja, ga jij maar rijden. Ah, ja. Als ik even. Ik mag niet uit het voertuig. Hoi, waar ben je? Ja, ik zit erin, maar ik mag niks meer. What the fuck is dit? Oh, wacht, dan moet je even G ingedrukt houden. Een paar keer opnieuw proberen, gewoon rustig klikken. Ja, dit is kut. Ik kom er niet meer uit. Ik druk heel rustig. Gewoon G, even wachten en dan komt... En... Oké, nu heb ik me gewoon... Ja, dat is soms een beetje... Ja, nou dit moeten we dus niet hebben in die fight, zeg maar. Nee, dat hoop ik ook niet. En dan druk ik nou op G, dan heb ik geen gordel, dan druk ik op F en dan kom ik er niet uit. Nou, maak een mooi rijtje, maar wat denk je nou? Oh, ik shuffle even. En dan kom ik ook niet uit. Oh ja, dat is ook goed. Maar ja, ik kom gewoon niet uit die automaat. Nou. Ik zit vast. Wacht. Klote, ja. Even een andere pakken dan snel. Ja, deze kan. Oh, er zitten al mensen in. Hier, achter ons. Ja. Moet ik nu wel rijden? Ja, een paar keer. Zeker voor het onzicht. Ja. Ik repair hem wel even snel, is dat ook weer gezeik. Even kijken of ik nou wel uit. De boys, een beetje naar voren. Ja, ik zat wel. Ja, een beetje naar voren, wat een glitch pick. Kan ik uitstappen? Zal ik eens even kijken of ik nu wel weer uit kan stappen? Ach, ik doe eerst mijn gordel om, anders vlieg ik de ding uit. Oké, okay, nou. Ik ben nog niet de beste driver, hè? Dat je dat wel even weet. Gordel uit. Ik mag gewoon niet uit de auto, maat. Ik mag gewoon niet uit. Zijn je keybinds goed? Ja, tuurlijk. Want ik kan ook gewoon in en uit. Ah, oké. Horen jullie me allemaal? Kut. Wacht, kunnen jullie uit het voertuig als jullie gordel om hebben? Als er een mededeling komt. Mogen jullie gaan rijden? Als er nog een mededeling komt, is het event gestart. Mogen jullie schieten? Wacht, ik regel het zo even. Ice, je willen we slomming. Helemaal kut. Ja, wat is eigenlijk het probleem? Wat gaan we nou eigenlijk doen? Gaan we gewoon hier? Maar ik ga gewoon hier even stilstaan, weet je. Nou, hold up. Eén. Bro. Maar ik snap het niet. Wat is eigenlijk het nut hiervan? Ja, we moeten een of andere... Hebben jullie al een repair nodig? Nee,
Reaper, maatje, ik kan het zelf, hè, Pekkie? Hey, we komen, ik kom zeg maar niet uit mijn auto. Ja, dat kasken is een probleempje, man. Kijk, ik heb mijn gordel af en ik kan gewoon niet meer uitstappen. Doe hem weer eens aan de neus. Dat... Nee, nu kan ik ook niet uitstappen. Dan doe ik hem weer af en dan kan ik nog niet uitstappen. Wacht, wacht. We hebben meer mensen dit? Als je gordel omdoet en afdoet? Nee, ja, man. Doe ze nu instappen? Ja, dat kan wel, maar ik kan er niet uit. Kan je nu wel uit? Nee, ik kom er gewoon niet uit. Weet je wat, ik ga jou volgen dan. Ja, als je eruit moet, dan tp ik je eruit. Ja, is goed. Nou, ah, misschien moet je straks een vlog, maar ik weet niet waar ze heen zijn gegaan, hoor. Ik weet het ook niet, maat. Ik heb geen idee. Oh, dit wordt wat, ouwe. Ja. Ik ga mijn wapen vast equipen, weet ik wel zeker. Ja, voor mij is het 2 tegen... Maar kijk, ik snap het niet. Het is 2 tegen 2. Ja. Maar het is eigenlijk niet 2 tegen 2, want er zijn meer teams. Dus het is eigenlijk 2 tegen 2 tegen 2 tegen 2 tegen 2 tegen 2. Dat is een goede benaming. Maar wat anders. We zitten op eiland en hier zijn wel toch ook locaties zo. Yo, wat zegt die man allemaal? Reply 100 pond. Wat zegt die zetters allemaal? Want ik ken die zetters al te lang, ouwe. Soms ook echt helemaal gek van. Nee, nee, gaat. Hij is wel aardig. Dus komen mensen, actie. Ach, kijk eens, welkom iedereen. Ah, ja, wat waar zijn hun? Weet ik niet, ruim maar gewoon een berg. Oh mijn god. Ik lag hier trouwens wel op eiland, man. Heb 21 fps. Let's go. Jij bent ook live, hè? Ja. Maar omdat er gewoon ik heb nu 100. Ja, omdat er gewoon heel veel shit ook op eiland staat ofzo. En er regen staat aan. Dat is ook nog een ding. Maar ja. Beetje hier blijven rijden, komt wel goed. Oh ja, dat komt zeker wel goed. Oh, hier zijn nog mensen, ja. Nou. Maar waar weet ik niet. Ja, maar Z-abuse is natuurlijk ook nog een ding. Wat? Hij gewoon op deze berg? Ja, hij gewoon niet op deze berg. Weet je, oh, daar zijn ook nog mensen, zie ik. Ja, jammer dat dit geen kot is, want ik kan hem markeren. Hm. Oh, ik zit te zoeken, want ik zie niemand. En ik heb fucking gare graphics pack. En ik zie geen reet erdoor. Ja, hier voor ons, links van jou. Heeft mensen. Nou, daar zie ik jongens. Gaan we gewoon eens hier chillen? Dat is een goede plek. Ja. Pak gewoon een high ground, dan zien we gewoon waar iedereen komt, neem ik aan. Maar hoe kan ik jou uit die auto gooien? Ja, dat wordt wel gedaan. Wacht, mag ik uit auto? Iemand die mij spectate? Want ik weet dat iemand mij spectate namelijk. Hallo? Out of the car? Ja, dit is echt heel kut. Ik heb even een reportje gemaakt. Ja, die kan het nu ook zelf tv alleen. En ik weet die spannend niet. Nee, maar het ding is, dan hebben we zo'n tegen een auto meer. Dan moet hij nog mogelijk nog wegkomen. Yes, kan ja, ja, kan ik zal allemaal uit. Maar joh, dat kan ik trouwens ook zelf doen, wat is dit? Dus je zou ook vast, nee. Oei, ik dacht ook even dat ik vast zat. Oké, let op, ik ben nog sneller dan hem ook. Ja, yeah, let's go. Thanks. Dat kan ik zelf ook doen, dus wat doe ik? Hey, Kaskas, ik snap het hele spanning eens. Dus gewoon schieten, that's it. Schieten, gewoon schieten degene die niet bij jou horen. Door het hele eiland? Ja. Oh ja, dan kan je lang bezig zijn, kan ik je vertellen. Dat weet ik wel zeker. Je hebt 100% campers zitten op de spawn point. Dat was eigenlijk wel spawn. Ja, 100%. Dit wordt wel gezellig. We zijn bij 19 fps, let's go. dit gaan wij makkelijk kunnen redden, maat. Ah, ik weet niet, ik kan op zich al goed schieten, maar... Ik ga mijn best doen. Ik durf niet zo heel veel te zeggen, eigenlijk. Mensen, graphics pack zeg ga, man. 40 fps, nee, dat is wel chill. Kijk, als ik maar rond de 40 fps... Kijk, dit is kut. Als ik maar 40 fps krijg of zo, dan vind ik het prima. Doen. Ik heb hem nu 180. Ja, voor jou moet schieten heel easy zijn. Ja, ligt eraan. Kijk, ik kan nu zeggen dat ik het beste schot heb. Nou ja, goed, 180 fps vergeleken met 40, dat moet je kunnen redden. Ja, dat is waar. Oh, daar komt de auto voor ons. Ja, we mogen nog niet schieten. Nou ja, nou. 03, 2 fucking minuten. Wat ben je eigenlijk in deze stad? Of helemaal niks? Western Family, Narcoman. Ja, jullie mogen nog niet schieten, hè? Nee, ik weet het. Nee, ik dat weet. Weten we, maar we richten wel, we callen wel vast, dus dat maakt niet uit, dat mag. Oh, hij zit hier juist in de lucht. Ja, ze met spectrum. Maar, oké.
goede call-outs geven. Doe net wat Call of Duty is. Begin maar met schieten. Oh, lol. Oké, duidelijk. Waar? Van het daar? Net geschoten? Hé, hey, er wordt al geschoten op ons. Volgens mij heb ik... Nee. Is hij dood? I don't know. Denk het nu, man. Au, ik ben geraakt, ben geraakt. Hoi. Hij mist. Ik kan ook niet opstaan. Wat is dit voor ding? Waarom duurt het zo lang? Hij mist alles. Waarom mag ik niet opstaan? Dank je. Gaan we move van plek? Ja, doe maar, kom maar. Kom maar naar beneden hier. Kom maar hier. Ja, kom. We gaan met de auto, nee hè? Nee. Skip die auto, gewoon. Oh. Zo, ik ging... Want ik kom niet uit die auto en in de shootout is dat helemaal kut. Ja, dat is zeker waar. Wat ik ga doen is heel veel. We hebben toch niet door dat wij weggaan. Kijk, iemand zegt nog in een report, kan niet uit mijn auto. Ja, zie je, er zit een bug in die auto, denk ik. Oh, ik zie jou niet eens meer. Oh ja, nee, ik ben doorgelopen. Ik kom naar jou toe. Ja, kom maar. Naar rechts, naar rechts, naar rechts. Yes. Let's go. Ja, ik zie. En ik heb zo'n gek, hoe noem je dat, zo'n soundpack. Dat is wel chill. Ja, die heb ik ook. Ik heb niet een gekke soundpack, ik heb gewoon een man. Even kijken. Ah, dit is wel op zich. Fucker met deze fake FRP. Hoezo, het is een event. Oh, ik wil niet zwemmen eigenlijk. Maar zij zien ons denk ik toch niet echt. Maar we moeten wel even kijken hoe we dit gaan lopen. Want natuurlijk, het zou helemaal kut zijn als we bij het huis aankomen. Ja, het huis moet sowieso iemand zitten. Ja, daar moeten we het huis een beetje vermijden, want het huis gaan we toen niet redden. Dat kan ik echt maar doen, om het zeker te zeggen. Maar ja, mensen die geen ammo meer hebben, is ook wel slim. Die hebben geen ammo en die moeten wel. Want we mogen toch ook gewoon handsuppen? Dan, I don't know. Ja, als ze ernaar gaan luisteren, dat weet ik niet. Ik moet eigenlijk op die toren proberen te komen, zie je die? Ja, kan. We hebben de high ground. Slonger, ja, maar smart. Ik heb wel het gevoel dat daar mensen zitten. Ja, je kan niet gewoon even het zandjes inspannen, even een catch of zo. Niet nodig, joh. We hebben het zo. De beentjes. Nou. Hallo. Volgens mij zit er niemand. Chill? Bij high ground? Oh, er zit niemand, nee. Bij high ground, let's go. Oké. Daar zit een auto, man. Ja, dat zie ik. Inderdaad. Die auto daar is van ons. Ja, dat klopt. Ja, daar zit ook iemand, daar zit iemand. Zie je hem bukken? Zie je hem heen en weer bukken daar? Bij die auto van ons. Zie jij hem? Ik zie helemaal niks. Er zit twee man die bukt. Auto van ons. Oh ja, nu zie ik het wel. Pushen. We gaan niet schieten, het is te ver. Wat spant iemand op ze? Schieten? Huh? Mij zitten ze nog steeds op dat ding, by the way. I mean, 100%. Hey. Yo. Ah, joh, dan erop, man. Terug naar je eigen land. Vuile aap. Hou je weg, maat. Bro, er is waarschijnlijk eentje, als die jullie echt doodschiet, maakt gelijk een report. Hij raakt bijna alles, joh. Ja. Softteampje, maat. Ja, daarom. Als je Moet je het gebied kleiner maken, man? Twee man voor, schuin, mijn kant. Het gebied is veel te groot. Er is al een team dood. Ja, maar dat gaat er een jaar duren, hoor. Je moet het gebied kleiner maken. Hé, hey, wat nou als wij gaan pushen naar die auto die daar staat? Want die op de high ground zit. Kijk, de pusht nou een team naar onze auto weer. Maar... Oh, ik kan hem schieten. Ja, maar even geen nut. Het is veel te ver. Oh, sorry. Ja. Maar die vinger van mij ging automatisch. Ik kan het wel proberen, maar het is te ver, denk ik. Voor mij raak ik wel, man. Ja, voor mij raak ik wat. Waar heb ik hem dood? Reloaden? Waarom heb ik hem dood? Ik ben niet zeker. Laten we naar die andere auto gaan. Wacht.
Ja, ik zie wel iemand, man. Ik wel, en ik raak. Ik is echt de kut. We gaan weg. Ja, ik kom naar die andere auto. Voor mij heb ik iemand dood. Lol. Wacht maar, als ik iemand dood heb, ga ik lachen. Oh mijn god, we moeten niet vanaf rennen. Nee, ja, nou een beetje rennen mag wel. Oh. Ik veel gekke dingen doet. Let's go. Ik weet niet of ik iemand dood heb daar. Voor de auto achter ons. Dus ik ben dood. Ja, ah, deze mensen hebben toch scheid in meer. Oh, ik zit vast. Hier boven. Ja. Oh, ik hoor iemand. Hierboven, gaan we gewoon pushen? Ja, kan. Wapen gereload, ja toch? Ja, man. Let's go. Ik hoorde toch echt een auto? Ja, dat hoor ik ook. Ik denk hier beneden dan. Ja. Het is best groot hoor. Holy shit. Ook ziet er iemand rijden? Waar? Net waar, zeg maar, net waar. Ja, ik weet niet precies. Oh mijn god, wat is dit dan? Oh ja, ik zie er ook iemand rijden uit daar, ja. Check. Oké, maar waar ik even wil naartoe gaan, is eigenlijk hier naartoe. Oh, weet je? Krijg ik ook te weten of ik iemand heb gekillt, ja of nee? Dat ook even chill. Denk het niet. Volgens mij staat daar ook nog een auto, ik zie daar lichten. Kijk, het huisje voor mij. Oh, dat is sowieso een auto. Oh, ik heb zweethand, ouwe. Zweethand, hallo. Oh. Ik wou dat we ook met snipers konden spelen, dat was leuk geweest. Oh, oh mijn god, wordt wees licht. Fucking oh, chill. Flashbang. Kijken. Maat, mijn ogen gingen even groot, ja, 10 meter groter. Ja, maar het is wel kut, want nu kunnen we die auto's dus niet makkelijker zien. Dit is eigenlijk ook niet echt waar mensen zijn. Maar nu kan ik wel makkelijker zien waar iedereen is. Ja, dat klopt, maar ik heb liever in het dark, want dan kan ik ook gewoon zien waar mensen zijn en zo. Ik kan gewoon zien waar auto's rijden en waar ze geparkeerd zijn. Oké, ja, dit is wel heel donker, man. Dat. Hij kijkt sowieso op je stream. Oké, okay, hey, zet het één keer licht als je op de stream kijkt, 100%. Oh, mijn vinger doet pijn van het sprinten. Ja, hier, kijk. Ja. Fucking af, jongen. Zet het goed op zet letters, man. Ook voor die donaties, hij is echt gek. Hij is gestoord in zijn kop, dat is wat hij is. Ja, precies. Ja. Push me hier naar door. Weet je, we gaan een beetje die kant weer op, ja? Is hij disco vindt. Hé, hey, mensen hebben zelf gerevived, zaten in de report. Hmm. Oh. Yo. Maar daar kan je ook echt niet op focussen als je zo'n groot gebied doet. Nee, maar kijk, weet je, kijk, dit is leuk, Island Royale, maar dan moet je echt 100 mensen in de stad hebben of zo. Iedereen moet eigenlijk meedoen. 50 man. Ja, weet je wat ze moeten doen? Paletto. Ja, en dat gewoon was leuker in geweest. Dat gebied. Ja. Of een groot dan gebied. Boven. Kijk, dit kan je geen halve lopen. Kijk, daarboven zit allemaal licht. Ja, laat gewoon pushen. Ja, kan. We gaan wel, ja, wel via links. Ja, wel via links gewoon gaan, hè. Ik weet nou wat te vertellen dat dit is. Je ziet echt niet zoveel. Auto, denk ik. Ik word beschoten. Jij wordt beschoten? Shit. Ben je geraakt? Ja, ben ik geraakt. Ik weet niet of ik iemand heb geraakt, though. Ik kijk hoe snel die gozer beweegt, man. Dat kan toch niet eens? Wat doet hij? Waar ben je? Nee, ik zit op die rode. Ja, ik even kijken hoeveel ammo ik nog heb. Oh, ik druk op die stomme emote. 243, moet er nog zijn. Wat gaan we doen? Gaan we pushen? Nee, laat maar. Ik heb nog 295. Kutzooi, ik heb die stomme radio in mijn Ja, ik ook. What the fuck? Waarom heb je dat? Ja, dat is omdat je Shift F2 deed waarschijnlijk. Oh. Wat gaan we doen? Laten we een beetje richting de schoten gaan. Ik ben één keer geraakt. Laat via links. Ja, bij mij heb ik geen minimap links om, dus fuck, ga. Weer geen GPS.
Ja, ik heb wel GPS, alleen ik heb gezegd dat hij moet instellen, alleen doet het niet. Ja, volgens mij zit hier iemand, man. Want die lichten gaan niet aan op de palmboom en uit. Kijk, zie je? Maar ik denk dat het gewoon aan de stad ligt. Wacht, wat, ik denk dat iemand boven die highground zit, of niet? Nee, hier ging licht aan en uit. Pas op hier die container nog, waar we dus net in het begin weer hebben geschoten. Deelte. Ah, ja. Zijn we nu aan beland. Iedereen zegt licht, hoor. Waarschijnlijk licht, man. Ja, nou boeien, dat is wel goed. Ja, goeie. Ik give a fuck. Dan maar licht. Even proberen met licht. Ik weet ook niet of ik die guy geraakt heb, of ik die guy, of zo. Zo, of ik die guy dood heb geschoten, want hij lag daar wel dood op zichzelf, volgens mij. Kon je nog auto? Maar dat is van hun. Ja. Ja, dit is toch tering groot, man. Probeer eens, ga ze in een auto zitten, kijken of het eruit komt. Ik hou je anders wel gewoon eruit. Ja, oké, okay. Dus één. Nee, ik kom er niet uit. Ga ik even iets verder hier staan. Nando, waar sta jij? 99. Ik zie het. Yes. Oh. Oh, wat? Ik ben wel zichtbaar, nu ben ik wel zichtbaar. Oh mijn god, wat een gezeik. Nee. Wat, ik heb je gebracht, maar... Oh ja, kloot, wat is dit dan, man? Wacht, laat maar die auto tv. Thanks. Gezeik. Wat een gezeik met die auto wagen. Die wagen, kijk maar. Fucking mooi eigenlijk wel. Ja, weet je wat het ding is? Je kan nu ook niet het gebied gaan verkleinen. Dat kan nu niet, want... Nee. Iedereen is overal nergens. Ja, of ze moeten het hier gewoon nu even... Laat niet afkappen, maar gewoon dat we met dezelfde groep mensen die nog leven op een andere plek doorgaan. Kom naar de schoot. Waar? Ik hoor geen schoten. Ik ja, hier, ja, ik hoor ze. Mag ik iemand lopen de hele tijd? Waar? Hier ergens word ik geschoten. Ja, hoor. Ja, rechts van ons, ja. Waar is waar? Ik denk achter die blauwe shit. Ja, maar weet je, dat is het kutte, want zij hebben daar de high ground of niet. Ze zitten daar sowieso op een puntje te campen. Wat ik nou wel zeg. Ik heb echt geen idee. Ja. Eiland zitten zoveel campspots, jongen. Het had leuker zijn als je dit misschien in Grove Street zou doen. Oh, we worden beschoten. Oh. Ik weet ook niet waar. Ik weet ook niet ja, waar. Ja, ik ook niet. Ik schiet gewoon in mijn vakje rond. Wat? Ik ben dood. Ik weet niet van waar ik werd geschoten. Ik heb echt geen idee. Fucking out the middle of nowhere. Maar ja, het gebied is een beetje te groot. Misschien een beetje Grove Street pak of zo. Als iets dichterbij is, iets leuker om te spelen. Meer close. Yep. Ik weet ook niet waarvan ik vandaan ben beschoten. Ik heb er geen idee. Nou, ik ongeveer. Burak, Uzoen, jij zegt noob. Nou ja, als jij dat vindt, jongen. Zelf zeggen. Oh, was cheater, zegt hij. Oh, never mind. Ha, ik leef nog. Ik leef nog. Waar ben je? Ik weet niet waar de fuck ik ben. Iemand moet je naar mij toe brengen? Ja, doe maar, want jij bent weg. En... Oh ja, ik zie jou. Yo, NPC, wat is er? Waarom maak je altijd zo'n probleem als ik doodga? Serieus. Waarom is iedereen zo toxic altijd? Het is niet dat ik toxic terug ben ofzo. Wie is toxic? Nou kijk, shit, ik zeg dat ik een NPC ben ofzo. Ja, nee, Demi vindt dat ik een NPC ben. Alles goed, Hamlap, kijk hoe... Je bent gekleed, bro. Wat? Het is een team ding. Maar kijk dit al, ik zie hun niet eens. Ik zie hun ook niet. Stuk. Maar waar word ik beschoten, bro? Ik heb ook echt geen idee. Ik zie hun niet. Kom naar mij toe. Ja, waar was jij? Hier in deze bosje zit ja. Ik. Ik word weer beschoten. Ik word fucking beschoten terwijl ik niemand zie, man.
What the fuck? Maar dit vind ik wel een beetje apart, man. Damn it, het is gewoon een random outfit die ik gisteren heb aangemaakt na een bijzonder outfit. Ik heb een ander. Maar wat? Waar worden we van geschoten? I mean, ik ben je nu wel kwijt alleen. Van het blauwe gedeelte toe. Ja, ik zit achter je, man. Ik heb geen idee waar ze het blauwe gedaan worden. Ook geen idee. Het is Damio, sorry man. I know, je gal, maar... Wacht, laat me even iemand... Laat me een stukje versnappen, ik zal maar geen Nederlands kunnen. Ja, is goed, bedankt, man. Ja. Oh, we mogen naar een hangar. Maar, oké. Okay. Kan jij een auto spannen van even een keertje zo? Natuurlijk. Mag ik ook even naar hun toe gaan en dan... Ja, en dan goed. Doe ik op jou op mij, wacht. Is goed. Oh, we moeten het gebied kleiner maken, of de grootste niet gaat. Of palet. Dat is te groot. Little, waar staat hij? Je kan beter grootste niet pakken, grootste is klein en fijn. Ja, er wordt wel gecampt heel veel, maar... Beter dan dit en dat, toch? Jongens, we hebben even een kleine pauze, volgens mij. We hebben een kleine pauze ingelast. Dit is een rosso heeft de daar achterin gezeten, hou je mond als je. Wie was die hacker dan? Kaskas. Ja. Je bent mijn tweede kogel. Kaskas. Nee. Ja. Zijn dit de overige teams? Nee toch, er zijn er meer. Even kijken, man. Nee, er komen meer aan. Hi, man. Ah, weet je. Dit is hoor. Maar Kaskas. Ja. Gaan we op eiland blijven of gaan we naar Grove? Ja, ik heb geen idee wat ze zetten ze gaan doen. Want ik zou zeggen, ga naar Grove Street of zo. Want dit is best wel heel erg groot. En ja, Grove Street is. Ja, Grove Street is wat kleiner, compacter. En wat meer snelle play. Lijkt mij leuker dan op zo'n grote. Kijk, dit is leuk als je echt 50 teams hebt of zo. Dan is dit leuk. Weet je wat er mooi is? Ik ben al de hele tijd alleen en ik heb het gewoon overleefd, daar, boys. Ja, heb ik eigenlijk iemand gekild? Ja, wat is ook niet zo moeilijk. Kaskas, heb ik iemand gekild? Hmm? Kan je eens checken of ik iemand heb gekild? Wat jij die ik ben eens benieuwd. Ik weet of ik die ene guy heb gekild. Wat zeg je allemaal? Kluitzaak, wat? Noob. Ik zal wel. Kom blokkenpark, daar gaat niet, man. Er zit een event, sorry. En het gaat ook niet om het. Het gaat om dat je een team maakte. En dan random uit het koos. Ik dacht, ik maak deze wel. Het is niet bijzonder, Dami. Het is niet dat dit iets geeft of zo. Het is dat we gewoon als team zijn. Help dat! Win! Wat TP je? Maar wat TP je? Ik was nog levend! Nee, maakt niet uit, Dami. Kijk, het ging dus zeg maar omdat we deze outfit heb ik gisteren heel snel aangemaakt. Naar een overval. Heb je nooit een mededeling gezien of wat? Jawel, we waren hier onderweg naartoe, maar wij hadden een heel plan, broer. Wat doe je? Ja, welk plan? Je moet hier naartoe komen bij achterwerk. Ja? Dus ja, dit heb ik heel snel naar gezegd. Ik zie dat ik in de record dat deze boys hier dood waren. En ja, dus nu heb ik uitgekomen. Nee, we waren doodgaan letterlijk na die mededeling. Ik zat 1050 op deze man, let's go. Hij zat te shooten op deze boys, besef dat. Ja, evaluation, ja wacht. Tja. ETP mensen aan jou, zeg staf te pijn. Moet je refill maken, duim man. Nou, goed gesprek man boys, are you sparing? Zou ik hem brengen? Nee, we're not this event. Kijk, ik ben nou jongens, dit was het dan. Bedankt voor het meedoen. Wat? Was niet zo'n winnaar? Nee, grappig. Go it van je. Go it van je, nee. Hey, Zettels, kom eens hier. Kom eens hier, Zettels, kom eens hier. Grap, jongen, dit is een car, dit is een stress. Dat was mijn tweede kogel. Is iedereen er nou? Hey, kom eens hier, Zettels, kom eens. Nee, ik heb pas als extra gekregen, broer. Zoveel heb ik geshoot. Had ik niet gepikt, bro. Dit is mijn tweede kogel, dit is shit, bro.
Ja, kom eens. Maat, ik ga toch niet stoppen, jongen. Doe eens kalm. Hey, maar je stopt het in het event, bro. Je moet gewoon de teams laten verplaatsen naar een kleinere gebied. Ja, ja, zeg gewoon... Ja, dan moet je daar naartoe komen en dan moet je niet mensen gaan TP'en, want dan is die... Wat denk je dat ik aan het doen ben? Wat denk je dat ik aan het doen ben? Die TC is al dood. Zet ons, ik heb een idee. Kom, we gaan in dat grote villa. Gaan we gewoon iedereen daarin doen. Laten we die open is, krijg prijs. Welke villa? Mokro. De enige villa op dit eiland. Die grote. Nee. Pak gewoon Grove Street, klaar. Ja, ga naar één kast als ik tp op jou en het rest hetzelfde. Wat is Grove Street? Nee, ik ga niet tp'en. Oh mijn god. Gewoon heel plan hey, zeg hebben. Toch, ik heb mijn gun niet meer ofzo, man. Man is boos omdat hij een plan had. Ja, ik had gewoon een plan om hier te pushen en iedereen te ballen. Ja, bedankt dat je dan niet meer meedoet. Bro, maar waarom stopt die man ook gewoon midden in het fucking event? Western ja, family. Bon, dat is fucking irritant. Bro, doe dat met de family, niet Western family. We gaan zo meteen gaan we naar de villa hier op het eiland. Je wordt ook gebeten in dat. Niff, hou je bek, man, met je hele plan. Ja, je verpest het event. Met je hele plan. Wil je nog 10.000 jaar gaan campen wat je doet? Ja, wat kentos? Wat? Jullie worden. Oké, wil je niet meedoen? Wil je niet meedoen? Jawel, met alle liefde. Oké, hou je mond. Die was ik dood gegaan. Die was dood. Daarmee niet spelen, man. Niet bij mij één keer genoeg. Nee, we waren doodgaan na die mededeling. Federation ook. Ik had gezien. Ik heb los letterlijk in mijn linkse kast. Kijken. Maar wacht, jullie worden zo meteen, in die villa getipeed. Je moet in de villa, in het villa gebied blijven. Je mag niet buiten, dus niet de tuin daarbuiten. Gewoon in die villa blijven. Blauwe gast. Nee, zeker niet. Binnen nee, hoe zeg je dat? Nee, daar ga ik tegen. Alleen gaat Je moet gewoon in die huis van Narcos daar gewoon. Alleen in dat gebied, ik blijf niet in buiten die tuin. Die ik ga gewoon in die tuin hoor. Binnen de hek. Hou je bek, man. Hoor je de regels niet of zo? Ik blijf binnen de tuin. Is het jouw event trouwens? Wil je gelijk beheerderrol? Kan wel. Ja, kan wel. Hou je bek, man. Je hoort gelijk aan het praten, man, of niet dan? Luister, hoor, zometeen naar Villa getipeed. En dan krijgen jullie een mededeling wanneer jullie mogen schieten. Dat zal niet laat zijn. Jullie mogen even verstoppen of wat jullie ook gaan doen. En dan uiteindelijk geef ik een eindlocatie. En degene die daar, net als vorige keer, weet Olly nog wel. Was een hangar hier. Dat is kaki, man. Dat is kaki. Ja, oké. Zo'n beetje kaki. Oké. Last man standing. Ik geef dan aan wanneer je mag schieten. Last man standing, die wint het event, ja? Dus als één iemand, als bijvoorbeeld, als Thijs, nee het is nog steeds in team, als Thijs doodgaat en Muzzy wint, dan krijgen Muzzy en Thijs nog steeds de prijzen. Nee, dus ook al wint één iemand van jou, jullie krijgen wel de prijzen. Oh, en als ik met heel mijn team overblijf, en als ik met heel mijn team overblijf, moeten wij dan elkaar doodschieten? Je bent toch maar met z'n tweeën? Nee, het is toch gewoon het team dat wint, of wat snap je? Ja, je bent toch met z'n tweeën? Hey, little Ollie. Laatste team die wint, ja, we willen het van jou even doen. Ja, mijn team, heel mijn team. Wij telen voor 4. Wat zei je? Ja. Dood. Wie? Wat zei je? Nee, maar heb je iemand geschoten? Nee. Nee, wij hebben al 3 mensen geschoten. Stop de cap. Twee daarvan durft jij niet te pushen, jongen, hou je back. Hij zegt, nee, we gaan niet pushen, Baretta? Hé, hij heeft Baretta, dit is hier Baretta. Kijk, dit is... Ja, nee, dat... Nee, dat is oneerlijk, nee, dat is oneerlijk. Nee. Tegenstrijding, ik wil dat die wordt gedisqualificeerd. Oh, ik ga ook even naar toe, ik tp, ja. Ja, is goed, doe maar. Even kijken, waar staat die golf? Oké. Waarom ik als de over? Succes. Ik heb die van Kaskas gekregen. Baretta heeft minder recoil, Het is altijd de DC die weer vals speelt. Ja, dat weet ik zeker. Ja, dat was het. Hey, Dylan. Ja, Dylan, geef die Baretta terug. Die heeft minder recoil. Hey, bro, kijk. Hey, ik ben die Dani, snap je? Luister. Deze auto moet je vanaf nu aantrekken, ja? Thijs is al dood geweest. Nou, dat gaat nu niet meer. Thijs, je bent toch dood geweest op die toren? Man zegt dit oudje, kijk hoe lelijk deze is al. Je bent toch met Boeboe? Hij is laag. Ja, maar hij was al dood geweest, Thijs. Daan, tp hem weg naar de stad. Nee, maar hallo, wacht, ik wil meekijken. Ik wil kijken, alsjeblieft. Nee, niet schieten. Wat meekijken, man? Niet schieten, man. Het is geen film, hè? Je bent al dood gegaan, jongen. Ah, maar Zertos, jullie... Stil.
houden. Oké, wat zijn de regels? Ja, teamfight gewoon. Ja, ja, het is gewoon een teamfight. Het is 2 tegen 2 tegen 2 tegen 2 en gewoon maar gewoon knallen. Oh ja, is goed. Oké, waar ben je? Kan je met de penia? Want ik zat hier te met die guy. Waar je? Ik kom nu naar je toe, maat. Ik ben. Yes, oké, we gaan even stoppen. Kom mag je hele file? Ja, kom we pakken gewoon ergens een high groundje of zo. Ah, best, ja. Ja, we kunnen hier ook de hele dag zitten. Ja. Ja, we zitten wel lekker open, maar dat maakt niet uit. Ja, gaan we dit doen of ja, gaan we pushy spelen, dan gaan we hier zitten. Als we niet pushy gaan spelen, gaan we gewoon lekker knallen rondlopen. En gewoon boeien zeggen. Maar het maakt niet uit. Ja, ik weet ook die hele prijzen niet eens, dus het zal ook mijn worst wezen. Kom eraan. Ja, mij ook. Dan gaan we over OV'tje. Ah, de popo zit hier ook, dus OV'tjes wordt sowieso niet. Kom mensen boven ons. Kijk, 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 kijk. Mogen we, nee, ga je achter, ga je achter. Mogen we dan niet schieten? Nee. Kom eens hier zitten. Gaan we dat echt doen hier? Kijk, kijk hieronder, kijk hieronder. Maar het hele peloton loopt hier. Ja, maar hij heeft ons gezien, hij heeft ons gezien, hij heeft ons gezien. Dat hier weg. Ik bouw hem, jongen. Pak hem aan. Oh, dit is heel kut, man. Oh shit, ik ben beentjes, man. Kut waar. Niet helpen. Mag ik erop staan of niet? Hé, hey, ouwe, mag ik erop staan? Nee. Ik ben niet eens dood. Ja, dat is de tijd. Nu mag ik het fucking lang, hè. Okay, ik weet niet of ik iemand dood heb geschoten hier. Oh, deze. Hey, kom. Deze. Kom hier staan. Kom, we gaan hier. Pakken dit anders aan, ja. We lopen gewoon een beetje om. Fucken. Ze hebben daar te easy. Ik hoor achter ons mensen. Ja, maar we kunnen hier sowieso niks doen. Ze hebben daar een high ground voor ons. We gingen daar sowieso dood. Kom hier, pakken deze high ground. Is het weer zo'nzelfde ding? Kut, is zo'n ding. Fuck, ik heb er niks aan. Zeg je. Ja, ga daar maar naartoe. Oh, ik pak mijn telefoon. Kut, sorry. Weg. Wat dat ding. Ik moet echt die keybinds weten, man. Ik weet het niet helemaal. Nou, dan een beetje. Oh, kom je in het huis? Kunnen we dat huis? Een rode huis daar, zie je? Nee, kunnen we niet in. Ai, ai, ai. En waarschijnlijk zitten, als je erin kan, zit er al iemand te campen daar, 100%. Ja, wel een beetje rondlopen, want er moet wel iets gebeuren. Ja, tuurlijk. Maar er zijn sowieso mensen dood daar. Kan ik je nou garanderen. Kom mensen. Oh, what the fuck, ik wou sliden, maat. Kom mensen. Ook mensen. Ik pak weer mijn telefoon, ik word gek. Gaan we van? Je mag. Doe ik precies waar die zitten. Oh, oké, hierboven. Kutzooi. Kutzooi, ik ben leeg, ik ben bijna dood. Oeh. Je bent je snel, hè? Oké, ik ben bijna dead. Zo, ik ben bijna dood. Ze waren wel scheef, man, dat weet ik wel. Ja, maar ik ben wel. Je kunt hierin, hè? Oh, ai? Yes? Oh, dat is eruit. Kut, we mogen er niet uit. Waar zit hij? Hij zit dat slechtje mie-gedeelte doen. Dit is Lucas, hij heeft een geschit, scheid in, man. Hij heeft wel een goede naam, man. Ja, dat is waar. Ga hem gewoon. Hij is solo, hè? Ja, ja, go, doe maar. Doe maar, doe het en go. Gewoon crouchen, het gaat hier niet. Hij kan niet meer gecrouched worden, kut, ik zit vast. Hij zit op die trap. Waar zit hij? Kan jij hem zien?
Nee, maar kom, moet hij trap lopen. Ja, ik zag hem. Hij staat daar. Zal ik deze gewoon, zal ik gaan daar naar achter lopen? En dan gewoon proberen te schieten? Zal ik dat gewoon doen? Wat zei je? Sorry. Wat ik gewoon ga doen is, ik ga naar achter lopen. Ik ga hem gewoon proberen uit te lokken, ja? Wees ready voor jou. Huh? Goed, heel goed. Is hij dood? Ik ken hem even. Zorg dat hij echt dood is. Hij is echt dood. No. Kijk, let's go man, let's go. Goed, goeie. Oké, dit was goed. Let's go. Dat is goed. Zonder te clippen, want je weet me nooit dat je kunnen ja, zeker. Ja, staat op live. Skar. Als het op live staat, dan moet sowieso. ID 31 toch? Poeder weet ik niet. Ik zal even kijken voor jou. Oh nee toch, ik heb iets in mijn beeld zitten wat ik niet wil. Dus ik zit vast. Nee. Let's go man. God. Goeie... Maar ik heb dat ene schemaatje in mijn beeld. Oh, hij is al weg. Laat oké, okay. Never mind. Oké, goed team. Daar gaan we. Next. Volgende. We kunnen hier naar binnen. Nee, niemand zit hier. Is het niks? Oké, let's go. Kom weer naar onder. Ja, gaan onder. Doe maar. Oké, daar kunnen we niet naar binnen. En we kunnen weer omhoog. Als iedereen gaat campen, wordt het ook zo saai, hè? Ja, het is niet anders op, hè? Ja, campen wat ze mogen. Kijk, nu sta je te campen ook toe. Kijk, het is net Call of Duty. Yeah. Ja, zeg dat wel. Ja, kijk, als je mappen maakt waar je op kan zitten, dan is campen heel easy te doen. Maat, we hebben nu een heel rondje al gelopen, we hebben niemand gezien. Ze zitten waarschijnlijk ergens op de daken te kut of zo. No. Je kan nu ook nog naar beneden die schatkamer, toch? Maar even na. Mij ook mensen, man. Dit is Veldhoven, man. Is ook nog leuk. Ik zit ook nog de stream op te lezen. let's go. I don't know. Ik weet niet waar ze zijn. Oké. Okay. Maar hoor ik wel iemand hier. Maar ik denk ook dat ik iemand hoor, man. Fuck. Kom je hier via hier lopen? Kan je recht dat ik hem weer krijg? Nee. Helaas moet je daar voor mij gewoon een ticket aanmaken. Ik ben een content creator, ben geen hoogstap. Wat zei die? Iemand wil vragen dat hij een unban krijgt, maar ik weet niet van wat hij ook is geband. Unban, wat is die geband? Element, wat ben jij geband, bro? Als antichies moet ik het even regelen. Nou, of een zet als hoograad. Of kaskas. Dan moeten die het even regelen. Ook een schoot. Ja, niks. Hoorde jij geen schot? Nee. Het was daar ergens, man. Hier zo en hier. Achter op dak was iemand. Ja, ik mag. Thanks voor de tips, jongens. Maar ja. Nog 5 teams over. Waar ben jij naartoe gelopen, by the way? Hoe is dat naar mij? Ik hoor jou volgens mij. Ja, hier klopt echt. Ja. Maar ik hoor daar iemand, man. Ik hoor letterlijk iemand lopen, jongen. Oké, wacht, kom naar buiten dan. Waar? Hier, oh mijn god, hij zit hier. Waar zit hij? Zit hij? Hier zo ergens. Kom, wacht, kom hier. Ja, hij zit daar, denk ik. Hij zit ergens in dat gebied. Kut campus. Ga hierin. Wacht, is de kluis. Oh, wow. Oké. Okay. Wordt je geschoten in die tunnel, maat? Ik meen... Nee, er wordt er boven, het is buiten hoor. Ja, ik weet het, maar we kunnen door de tunnel heen. Ja, kom eens buiten kijken, gaan we zo. Ja, is goed. Doe maar. Buiten? Oeh. Ik hoop niet dat er in je huis werd geschoten. Ah, dat denk ik dus wel. Dan zijn we ja, komen we gewoon die tunnel in gaan, misschien komen we wel ergens uit. Beter, doen we dat wel. Waarom loop ik zo slecht? Ik weet niet. Tegen elk mutje loop ik. We gaan hier langs toch? Oh, what the fuck? Dit zit niks in. Terug. Krap.
Nu jij? Kijk of ik niemand zie op die daken. Ik kan even niemand zien. Nee. Oké, doe maar push me op. De lul zijn, daar zijn we de lul. Niet zo moeilijk. En zo is het. Jammer. Bro, waarom zit iedereen zo te campen, maat? Ik ben de enige die hier rondlopen ofzo? Wat? Dit is gewoon Call of Duty, dit. Oh, maar nu zitten ze weer daar. Ja, wacht, ik wil kijken of ze zien schieten. Mag ik beter zijn, ik volgens mij zie ik hem al. Kutzooi. Is zo niet chill wat we doen, hoe we lopen? Zie daar eentje, of niet? Dat is een bloemlama. Ja. Achter ons, achter ons. Achter ons, ja. Hij is volledig achter ons. Hij is legit hier op die trap. Hier, ik reload. Push op. Hij is boven ons. Waar? Hij is boven beneden, boven beneden. Eén van de twee. Hou jij beneden, ik hou boven. Waar? Shit, ik wil niet in je vuurlijn lopen. Ik wil niet in je vuurlijn lopen. Wacht, dan mij naar beneden. Oh, hij gaat de mogelijke tak op. Wachten. Is die guy? Het zo, hè? Hij loopt. Ik hoorde hem al schieten, bro. I mean. Waar? Hij is op die trap. Ik kan hem waarschijnlijk raken vanaf hier door die trap. Kut, sorry, bro. Oh, hij zit erop. Hij zit op het dak. Hij zit erop. Hij zit nog steeds op. Hij zit nog steeds op. Hij zit op een puntje. Het is sowieso nog met iemand anders. Hij zit daar klem, bro. Hij zit daar klem. Ben je geraakt? Nee. Dus ik zie hem niet. Waar heb ik hem met geraakt? Waar heb ik hem geraakt? Ik weet niet of hij dood is. Ik ben een fucking Oh, ik heb een beentje. Ja, daar kan ik lang liggen. Ja, ik ben dood, man. Kutzooi. Ik kan die guy niet raken. Ik raak die guy headshot na headshot na headshot, maar hij gaat gewoon niet dood. Kutzooi. Dat is jammer, man. Ik ga gewoon pushen dan. Ja, is goed. Kutzooi, ik weet niet waar die is. Ik weet niet, waarom ik hem niet headshot kon schieten, ik heb er geen idee. Waar heb ik zijn beentjes? Kut, sorry man, ik ben dood. Laat maar, weer gefinished. Fuck, man. Waarom kan ik hem niet headshot schieten? Echt, I mean... Ach, ik wil gewoon even naar stad en dp'tje wel. Ja, thanks. Ik ga even terugkijken op mijn stream, waarom ik hem niet headshot kan schieten. Ja, is goed. Waar is mijn stream? YouTube.com. Ik vind het echt jammer. Ik had gehoord dat ik hem headshot kon schieten, maar volgens mij kon ik hem niet raken doordat ik die balustrade... Hey, Lucas. Yo, man. TP Nando naar je. Op ja, ga ik niet. Hey, Lucas. Oh, ik kon niet meer hard zetten. Jullie hebben ze ook best hard geraakt, hoor. Ja, maar ik schiet hem headshot. Nee, maar zit dat ding in mijn scherm, man? Wat? Kijk dan. Ja, ik weet niet. Ze hebben geen hoedjes op of zo. Nee, maar ik schiet hem gewoon headshot. 1, 2, Ik had net ook al. Iemand schoot iemand neer en er werd gewoon niks van afgehaald. Ik weet niet, ik moet even revive halen. Maar, waarom is dat niet mogelijk? Ik moet even revive. Komt het op dat Oh, er zitten twee chappies letterlijk in een kamer gewoon te richten naar de deur. Ja, weet je, ik... Het is helemaal kut. I know, het is helemaal kut. Maar GG, man. GG. Je kon niet door die muur schieten. Hey, mijn hele inventory is gekleerd, maat. Wat zit dan? Ja, mijn is ook. Boeien, mijn 5k's kwijt. I could give less. Had je ook geen wapen? Nee, ik had geen wapen. Wapens leven, maar... Ja, ik wel, man. Is al gebeurd, man. Is allemaal goed. GG van degene die ons dood heeft geschoten. Ik weet niet waarom ik geen headshot kan schieten. Ik denk inderdaad dat het waar is dat je daar niet doorheen kan schieten. Maar dan snap ik niet dat ik hun wel kon raken. Als ik geen headshot kon zo terug, 2 seconden. Wel hard kon raken daar. Ja, dat is dus wat ik dus niet kan begrijpen. Even kijken. Het zal aan mij liggen. Kom maar aan. Even wacht. Had ik trouwens 1 beentjes of niet? Nee, hè? Nee, dat is wel het lichaam. Ik ben er zo terug, 2 seconden.
Jammer man. GG's. Lang volgehouden sowieso. Nou, nogmaals, jammer dat ik die kaart niet headshot kan zoeken. Dat is wel echt minder. Dan zouden we het nog langer wel kunnen houden. Maar we hadden wel echt een hele goede teamactie. Dat was wel echt goed. Love that. Op zich, jullie deden het wel prima. Ja, weet je, het was wel goed. Alleen, het was heel erg jammer dat... Kom maar goed, Kas. Ik vind het, ja, het was gewoon jammer dat ik die guy daar niet headshot schoot. En ik schoot hem echt 3-4 keer gewoon echt recht op zijn hoofd. Alleen schijnbaar kon dat niet. Of ging dat niet. Dus dan is dat... nou, dan kom je ook niet verder natuurlijk. Ja. Maar ja, Kas, ik kom zo meteen een OV'tje doen. Welke stad is dit? Dit is Veldhoven, man. En... Step, ik weet niet wanneer de politie uitslagen zijn, man. Ik heb er geen idee. Maar dat is. Dus, yes. But het is niet anders. Wat voor plek zijn wij geworden eigenlijk? Vierde of niet? Ja. Vierde, ja. Wat is eigenlijk... De prijzen zijn ook helemaal niet uitgelegd. Dus ik wist ook niet eens waar we voor aan het spelen waren. Nee, hoe heet het? Prijzen was volgens... Was... Alleen zeg maar de winnaar krijgt prijzen. Dan krijgen ze een auto en dan krijgen ze een wapen. Aha, op die manier. Oké, ja, duidelijk. Je zegt wel een leuke avond, man, maar mensen moeten gewoon stoppen met zeiken. Wie zei dat? Hè? Huh? Wie zei dat? Staflid. Ja, kijk, weet je, ik denk dat het event leuker was geweest als je direct naar dit huis ging of als je direct naar een Grove Street ging of zo in de plaats van op eiland. Ja, ga ik gewoon een keer ook doen. Het was vroeger gezegd. Ja, voor de rest was het wel een leuk eventje hoor. Ik kom niet uit mijn auto. Ja, ik... Nando. Alleen moet ik misschien even een eindlocatie geven, want er zijn nog maar drie. Ze zitten allemaal te campen. Nee, dat moet je niet doen. Je moet ze gewoon laten uitcampen. Moet je nog een uur in zitten? Ja, dat moet je doen. Want jij. Kijk, oké, jij wilt een team daarna krijgen. Dus je gaat nu niet in deze kast zeiken, joh. Je wel. Zeker wel, want jij TP. We weten hier wat leuk is. Ik ga even reloggen. En dan ben ik geglitcht. Bas. Zo. Nogmaals, iedereen bedankt sowieso voor die donaties. We gaan weer terug joinen, want we gaan eventjes kijken waarom. Het is gefixt. In wat voor kanaal zit ik hier? Oh, ik zit hier met beheer. Kijk. Eens even kijken of het allemaal. Kijk, of zo, het event is best leuk hoor. Daar niet van. Het is echt een leuk event. Ja, dat is gewoon prima. Ik doe het gewoon één keer in de week. Ja, maar dat is wel goed. Alleen het probleem is gewoon dat er in het begin een hacker was. Dan komen we op eiland. En er zijn gewoon, kijk. Weet je, als jij 100 man hebt in de stad. En de helft zou meedoen, dan is eiland leuk. Dan heb je eigenlijk 2 tegen 2, 50 keer over. Dat is leuk. Weet je? Maar als jij op eiland gaat met... Wat hadden we? 8 teams volgens mij toch? Of 9? Ja, 9 teams. Maar dat is iets van 18 mensen of zo. Ja, kijk, dat is te groot. En huis is daarvoor te klein. Dus... Ja, je hebt er gelijk. Dus een Grove Street of bijvoorbeeld een Palito is heel erg leuk. En als je dan moet je gewoon de rand Palito pakken. Dus niet het strandgedeelte, maar gewoon de huizen. Dat is leuk. Ja, ik ga zo'n script kopen met, hoe heet het, dat je gewoon een flash TP event. Ja, dan je kom je in zo'n red zone. Ik weet dat je bijvoorbeeld ook een paintball script hebt, waar je letterlijk kan paintballen. Misschien is het leuk. Hoe is dat? Ja, ik weet niet. Ik weet dat niet. Ik heb dat ooit... Een stad had dat, maar dat is gewoon een public script, denk ik. Waar je gewoon letterlijk in kan paintballen. En dan kan je gewoon ook matches aanmaken. Dan kan je wachtwoorden toevoegen en zo. Dan kan je ook echt met een event meedoen. Oh, heet het, in Aver hebben ze eentje en ik ken die hoofddeveloper daar. Hij kost hem voor 50 of zo. Ik denk niet dat dat zoveel kost. Jawel, hij had hem toch gemaakt voor Aver, volgens mij 80 euro. Nou, ik ben er weer en mijn auto staat er nog. En ik hoop dat ik nu wel mijn auto in en uit kan gaan. Want waar ik echt van. Ja, dat was een glitch. Ik weet niet, als ik even restart gewoon. Nee, ik ben al uit. Job. Nou, dus even mijn... Centje van de bank afpakken. Open pinautomaat, let's go. Even zo. Opnemen, ik wil even 7500. Hoppakee, heb ik genoeg geld.
Ja, gewoon even wat eten doorheen. 10 van deze. Hup, 10 van die. Hup. Yes, en doen we zo. En dan. Hop, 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 hop. En dan gaan we hier naartoe. En dan gaan we zo. Jouw server, nee, maar niet mijn server, nee. Wat gaan we dan even doen? Dat is een goede. Dan gaan wij nu even naar een telewinkel. Gaan we even een telefoon halen. Oh, dit was ik helemaal vergeten. Ik was helemaal vergeten dat het daar een heuvel in zat. Oeps, sorry. Ik wil even een repackage halen ook. Daar ben ik eigenlijk hoor. Waar is het? GPS hier, de porto, een telly. Hoppakee. Dat boeit allemaal niet of we dit een beetje zo doen. Is toch goed zo? Die. Let's go. Oh, we gaan natuurlijk op slot gaan. Jammer jongens, we zijn vierde geworden in het event. We hebben één hele goede kill gemaakt. Dus dat vind ik wel chill. En voor de rest, ja. Jammer de bammer, next time better. Repackage, waar haal ik die shit? Ja, dat ik hier. Zo, wat de fuck gebeurt er met mijn auto, ouwe? Mijn auto denkt van, hey, kom jij eens hier. Jij mag niet meer rijden. Vehicle damage is ook zo chill. Echt goed gedaan. Niet al te veel, een paar crashes dat je dan een rood lampje hebt. Natuurlijk niet alles omver rammen. Waar is die bouwmarkt? Hier is de bouwmarkt. Hey, 1, 2, 3, 4. Nou, 4 reparatiekitjes. Nou, dat scheelt. Dan rammen we er alvast even 1 doorheen. Wacht, moeten we dit even zo doen? Of niet? Nou, dat moeten we waarschijnlijk zo doen. Yes! Let's go! Let's go, man. Let's get it, boys! Let's get it! Hey mensen, zal ik even wat sponsors weggeven? Want ik kan dat natuurlijk ook nog. Ik kan natuurlijk ook nog sponsors weggeven. Dat is natuurlijk ook nog mogelijk. Als wij 10 kijkers halen, dan drop ik even wat sponsors in de chat. Moeten nog 3. Dus als wij 10 kijkers halen, dan drop ik wat sponsors in de chat. Als het goed is, kan dat nog. Dat doen. Ik moet even zo wachten met de overvallen doen terwijl als het event klaar is. Want anders ja, hebben we geen politie zo. Ja. En we gaan nog even op het eind nog een beetje Call of Duty doen. Nog een beetje Call of Duty shoot, een beetje sniper en zo. Call of Duty is wel leuk. Een good game doen of zo. Dat is wel lekker hoor. Maar zo eens even een beetje een kijkje nemen in het casino. Dat lijkt me sowieso wel leuk. Als we een beetje kunnen kijken, casino. Kijken wat het casino ons te bieden heeft. I mean, waarom niet toch? Let's go. En daar gaan wij. Ik weet niet wat ik zojuist heb gekocht en ik weet ook niet wat ik zojuist heb gedaan. Want dit is het casino, alleen. Hello. Welcome.
Pets are done, let us begin. Wat? Ik snap even dit script niet helemaal. Excuses, ik snap het script niet. Wat moet ik doen? Eeuw. Play blackjack, oké, ja, doe maar. Ja, nou, leuk. Wat is de minimum bet amount? Oh man, je hebt niet genoeg chips. Oh, laat maar zitten dan. Ah, oh, maar ik weet ook niet hoe dat allemaal werkt. I have no clue hoe dat werkt. Dus dat. Ze hebben dus wel een casino, maar ik heb echt niet echt. Heb ik een ticket gekregen of zo? I don't know. Ik weet niet hoe dit werkt. Sorry. Ik heb geen idee hoe dit casino werkt. Oké, verder. Dat is wat we gaan doen. Is why gaan even kijken waarom ik mijn map niet kan openen. Ik mag mijn map ook niet openen. Kijk dan, ik mag mijn map niet openen. Oh, nu wel. Holy cannoli. Wat ik heb gaan doen is deze auto zo vestigen in mijn garage. Dan is hij sowieso nog heel makkelijk. Hoppa, daar gaan we. Vliegen maakt niet uit. Wat het is. Dat ging maar net goed nog. Wat wil jij gaan doen? Oh, die agent komt van mij, dacht ik. Oh, die agent komt niet van mij. Let's go. Pak voetdag nog even. Dan gaan wij door. Ik weet niet of wij nog wat willen doen. Is Zertos er nog en zo? En Kaskas? Ik kan zo even zo bellen. Ja, nee. Ik weet niet. Voor mij zetten zij nog. Ja, zij hebben nog steeds het event gaan doen. Ja. Jammer, man. Het is ook bijna 11 uur. Wil jij nog wat doen? Anders regel ik wel fietsen. Ja, maar volgens mij heeft het ook geen nut, want hoeveel agenten zijn überhaupt in dienst? Ik zie toevallig één hier rijden, maar... Ja, dat is waar. Ja, dat ook wel ophoudt. Goedendag, meneer. Ja, dus dat. Nou, heeft niet heel veel zin. Oh! Pak jij eerst maar je auto, jongen. Hey Nando, is het een switcher? Pak je auto maar even. Waarom? Ja, jij was hier als eerste, hoor. Ah, nee, doe maar, doe maar. Nee, anders Nando komen. Gaming. Nando Gaming? Nando Gaming? Nee. Hmm? We hebben jullie cola uitgegaan, shit, bro. Je is een cola snap. Mag ik één vraag stellen, bro? Wat? Mag ik je één vraag stellen, bro? Ja, stel maar één vraag. Waarom ben je zo hard geswitcht? Zo hard geswitcht? Ja, waarom ben je zo naaier, man? Naaier? Waar heb jij het over? Bro, ik help je een beetje in het begin. Alles gaat goed, alles gaat lekker. En opeens ga je naar Moezie. Wil je ons... Oh, rustig. Rustig. Ik heb jou gewoon je Uzi teruggegeven, hè? Oké, ik heb... Of die... gewoon een free mesje, met dat vergeet je, hè? Ja, dat mesje is trouwens weg, hè? Dat mesje is weg. Ja, ja. Hé, maar dan je hoort nog van mij. Ja, dat is goed. Oh.
snel Kaskas PM. Ik ga stuk houden, ik ga. Weet je wat we gaan doen? We gaan een beetje chillen. We gaan nog een beetje Call of Duty spelen ook. Je ziet eruit. Ze zijn bijna samengevallen, maat. Ja, nee, valt mee tech, man. Ik ben best wel moe. Maar niet moe om echt in slaap te vallen. Maar wat ik even ga doen is ik ga eventjes gewoon Call of Duty opstarten. Weet je, het event is wel best wel... Ik weet niet, voor mij is het event al klaar. En ik weet niet of er überhaupt nog mensen mee doen nu. Dus ja, wat ik even ga doen is gewoon even een quitje gooien. Even quitje en dan even kan ik iets op starten en een beetje babbelen met jullie. Dat is ook wel even leuk en ook even gezellig. Is dat. Hoe lang zijn we live eigenlijk? 1 uur en 36 minuten. Nou, dat is toch wel even netjes weer. Dat is toch wel eventjes netjes weer. Oh. Man. Zes kijkers ook meteen. Hoe gaat dat trouwens met jullie allemaal? Hebben jullie eigenlijk nog wat leuks gedaan? Want het staat op het plan. In het weekend bij jullie. Bij mij niet heel veel. Eigenlijk. Hij staat nooit echt op. Hey, kijk dit is toch bij mij. Let's go. Zoals gewoonlijk. Aha. Daar staat ook alweer weer opnieuw. Dat is ook wel chill. Dus ik heb een beetje al mijn telefoon, jongens. Dingen te checken. Dus ja, let's go. Nou, dat is iets mis opstart. Ja. Mijn TikTok is echt viraal gegaan, mensen. Ja? 65.8k. Wat een TikTok had je gemaakt? Ik had een quote gestuurd van Winnie de Pooh of zo. Ik hou van quotes. En 3k likes met 29 comments en 832 keer opgeslagen. Het is mijn best bekeken. En ik krijg nu nog steeds likes elke minuut. Hoe heet je TikTok? Moet je even stream zitten kijken, want dat drop ik ze wel eens in. Moet je stream kijken? Ja, ja. Dat ik een naam is, dat kan ik niet. En mensen, we gaan nog een paar potjes Call of Duty spelen. Voor mij heb ik alleen maar Gun Game geselecteerd. Even leuk, maar wat ik heb al doen, skill confirm, domination, team deathmatch even aanzetten. Waar staat je naam dan? Of gewoon dezelfde naam? Nee, dat zit in streamchat.
Moet je even de streamchat zelf even openen. Daar heb ik hem al ingedopt. Dus ja, mensen, volg mijn TikTok eventjes. Dat is mijn, eigenlijk mijn privé TikTok. Ik drop daar een aantal quotes. En ja, mochten jullie dus quotes leuk vinden over... Nando, Irish. Over belangrijke mensen of Disney figuren of whatever waar ik over wil quoten. Ik zou zeggen, sowieso, ik zou zeggen, geef mij een follow. En er staan sowieso twee quotes op. Twee over Winnie the Pooh. Mensen die willen weten wie Winnie the Pooh is. Laat ik zo zeggen, Peertje die Honing van Honing houdt. Die kent het nou niet. En nou, dat zijn dus een beetje de afgelopen Disney quotes te komen. Ik probeer een beetje, probeer dagelijks quotes te maken, maar lukt niet altijd. Er staan nog twee sowieso maar concepten die ik gewoon kan posten. En dus die komen morgen en overmorgen. Dus ja, op die manier. Yeah. Wat we even gaan doen, dus we gaan even Dashout spelen. Oh, ik heb natuurlijk ook voice chat aanstaan. Leuk. Trouwens, ik vond het heel grappig. Ik kwam laatst in een potje met allemaal Nederlanders. En ik had dat potje Gun Game gewonnen. En ja, ze zeiden dat ik een enorme cheater was. En dat ik veel snel ging. En dat ze een 360 van mij hadden verwacht nog. Dus ja, je komt altijd wel met grappige mensen erin. Even kijken hoor. Voice chat off. Weet je tenminste geen gezeik. Dus ja, dat is altijd wel leuk. Als je een beetje redelijk op Call of Duty kan spelen, dan is het altijd wel leuk. Dat zit. Maar ook ga je kan niet gek gaan shooten, man. Hm? Of ga even shooten. Ah. Ja. Ik ga me nou wel even mute hier op het Discord, ja? Nee, geen stress. Doe ik me even volledig. Ga mute aan. Dat we gaan een beetje, we gaan dus een beetje snipen, een beetje kut. Dat kan eigenlijk niet op deze map snipen. Want snipen op deze map is eigenlijk net alsof je die heeft mijn teammate echt netjes. Ik wou ook eigenlijk killen. Teammate is snel. Auw. Zo, wat heb ik aan? Daar heb ik een gelukje hoor. Kut, sorry. Ik heb het niet gedaan. Oh, ik heb het niet geprobeerd. Oh, shotgun. Kut, sorry. Ja, dit is dus de chaos van de map, mensen. Dus weet je niet wat de chaos van de map is. Shotgun. En ik wil even wat rechter gaan zitten. En even mijn stoel. Waarom schaak ik mijn stoel die kant op? Pas op. Mijn teammate heeft hem al wat doen. Pas op. Knife runner. Dan ook eens een speer nu. 5M? Nee. Ik heb geen slag op 5M. Ik ga met die shotgun. Ik heb niet een goede shotgun. Ik ben niet one shot. Oh, die kutsoort. Ja, man. Ja, deze map is wel leuk, alleen niet bedoeld voor. Ja, shotgun. Deze map is leuk, alleen niet bedoeld eigenlijk voor een sniper. Dit is meer gewoon om te kutten en om dingen te doen. Maar voor sniper is het ook wel leuk. Als je het een beetje. Het is een beetje. Alles, maar. Het is eigenlijk altijd chaos op deze map. Het is een kleine map. Het is een close squatters mappie. Dus het is belangrijk dat je hier, nou ja, in ieder geval ja, nou dit is dus heel kut, een knife runner. Dat maakt het game echt zo minder. Echt 10 keer minder. Nee, dat maakt de game echt 10 keer minder leuk. Ik vang die wel op maat. Goeie vriend. Scheid. Ah.
Heb hem nog wel. Ik heb hem geoutrunned. Hoe geinig is dat? Doe ook niet snel. Hij is outrunnen. Sorry. Nog iemand aan? Ga ik even je visie te halen, heb ik gezegd. Kut, throwing knife. Ja, met de UV daar kan je wel wat op deze map. Dan heb je namelijk genoeg plek om nog wat leuks te doen. Knife runner zit hier nog steeds. Knife runner maakt de game niet leuker. Mijn aim is ook niet heel erg goed hoor. I mean... Ja, weet je, dit is gewoon vervelend. Zo'n knife run is gewoon helemaal kut. Je game krijgt zo slecht niveau gewoon. Ja, en nu ben zij een UAV. Dan komt dat meneer knifed. Ja, dat is echt het meest vervelend. Kijk wat deze guy... Ja, man. Bro, echt. Ga wat doen met je leven in plaats van 24-7 te knife runnen, man. Reloaden. Nou, kom ik tegen een shotgun. Of vind ik dat niet heel erg? Want, ja. Je weet het eerlijk. Ik zou ook een shotgun gebruiken. Als ik een shotgun had. Is het ik geen. Het is dat ik geen shotgun heb. Niet op een keer zo even. Oeh, fuck. Oeh, fuck. Dood. Kijk wat hij meent. Dat hij nog. Top. Top. Zo, we begonnen. Voor mij heb ik killcam. Niet een mooie killcam, though. Maar ik heb de killcam, denk ik wel. Nee. Hij is niet mooi, maar. Ja, hij ging 30 om 27. Ja, deze map is echt goed om te knifen, maar het is gewoon kut. Weet je, als je knife runner bent, dan ben je ook nog steeds van een ander niveau, vind ik. Ik vind gewoon, knife runner is niet iets wat je moet. Tenzij je voor camo's aan het grinden bent, maar... Nou, tegenwoordig, wie de fuck doet dat nou? Heb ik geen een gold camo, ik had een gold. Nee, ik had geen gold camo van mijn snipers. Ik moet hier nog voor deze gold cam. Ik get. Oh, hij is gestart. Get 10 operator kills. Focus downside. Sniper kills. Hey, priceless. With dark matter. Better is it. Beat 36 prices. Ik ben benieuwd wat dit bestaat. Zo noob ben ik. Dat is een ship map. Ik denk dat we gewoon best even de stream kunnen sluiten. Ik heb genoten van de stream. Ik wil Step en Zertos sowieso bedanken voor hun donaties. Sowieso Step met de 4 en Zertos met de 3 euro. Sowieso en duizendmaal dank naar hen. Voor de lof natuurlijk weer die ze vandaag hebben gegeven. Of course, of course. Dus ja, dat is al sowieso de lof is laatste in. Dat is de laatste keer sowieso altijd wel insane. Ja, dat is wat ik wil zeggen. Lof is sowieso insane. Sowieso bedankt weer voor everything.
Want zonder jullie is langzamerhand. ik ga de stream ook niet verder. En dat is wat ik bedoel. Dus een lof te nemen. Mensen, bedankt voor het kijken. Even kijken hoeveel likes we nog hebben gehaald. Deze stream. Voor mij hebben we nog redelijk wat likes gehaald. Hoor. Maar eigenlijk moeten we eens een keer nog even afvragen wie nou beter is. Zertos of Kaskas. Eigenlijk moeten we dat nog wel even een beetje afvragen wie beter is. Zertos of Kaskas. Ik heb eigenlijk geen idee. Mensen, laters en tot de volgende stream. Laters.